السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. इन आयात का ये तर्जुमा है कि यकीनन अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर रहमत भेजते हैं. वो लोगों Na reciteren van Tashhud, Ta'awuz, Surah Al-Fatiha, reciteert Hazur de versen 57 en 58 van Surah Al-Ahzab. और आखिरत में भी और उसने उनके लिए रुसवा को अजाब तैयार किया. De vertaling van deze versen is: आजकल Allah en zijn engelen zenden zegeningen over de profeet. इस्लामी O ममालिक gij die gelooft, zend zegeningen over hem en wenst hem vrede met alle eerbied toe. Betreffende hen die Allah en zijn boodschappen lastigvallen, Allah heeft hen in deze wereld en in het hiernamaals vervloekt en een vernederende straf voor hen bereid. इस गम गुस्से के इजहार में मुसलमान यकीनन हक पर जालिब हैं. मुसलमान तो चाहे वो इस बात का सही इदराक रखता है या नहीं कि Hedendaags gaat er een intense golf van verontwaardiging en angst over de moslimwereld en ook over de moslims die in andere landen wonen als gevolg van een extreem grove offensieve daad begaan door anti-islamitische elementen. De moslims zijn zeker gerechtvaardigd in het uitdrukken van hun verdriet en woede. Of een moslim nu wel of niet een juist inzicht heeft in de ware positie van de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam, hij staat desalniettemin klaar om zijn of haar leven op te offeren
en gedood te worden voor het respect en de eer van de profeet sallallahu alaihi wasallam. Tegenstanders van de islam hebben een uiterst verwerpelijke en offensieve film gemaakt over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, waarin zij hem op de meest grove en beledigende manier hebben afgeschilderd. Als zodanig is de verontwaardiging en woede van ieder moslim vanzelfsprekend. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was weldoener voor het gehele mensdom, genade voor de hele mensheid en de geliefde van God, die 's nachts wakker bleef uit diepe zorg, opdat de mensheid van vernietiging gered zou mogen worden. Hij drukte zoveel verdriet en droefheid uit ter verlichting van het leed van de mensheid, dat in de hemelen toen hij de profeet sallallahu alaihi wasallam aansprak, verklaarde: zou hij uit droefheid voor hen sterven, omdat zij niet in de scheppen geloven? De lasterlijke en vulgair film tegen de weldoener van de mensheid zou zeker de harten van moslims doen bloeden. En dit is inderdaad gebeurd. Meer dan wie dan ook zijn alle moslims gepijnigd. Want wij zijn de volgelingen van de ware en toegewijde aanhanger van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die ons het ware inzicht gaf in de verheven positie van de meester profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Wij zijn dus verscheurd vanwege deze walgelijke daad. Onze harten worden uit elkaar gescheurd. Wij werpen ons ter aarde voor God verheven en bidden dat Hij wraak mogen nemen op deze boosdoeners. Mogen zij een teken van waarschuwing worden dat tot het einde der tijden een les blijft. De imam van deze tijd heeft ons inzicht gegeven wat betreft de ware genegenheid en toewijding ten aanzien van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en heeft uitgelegd dat wij ons met wilde slangen en beesten uit de wildernis kunnen verzoenen, maar dat wij ons niet kunnen verzoenen met zulke mensen die halsstarrig doorgaan met het beledigen van de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, onze meester en gids, het zegel van alle profeten. De beloofde Messias al-Islam schreef: moslims zijn die mensen die hun leven opgeven voor de eer van hun nobele profeet. Zij geven de voorkeur aan de dood boven de schande van het zich oprecht verzoenen met zulke mensen en vrienden van hen te worden, wier taak het is zij dag en nacht de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verbaal geweld aandoen en op extreem beledigende wijze zijn naam citeren in hun tijdschriften, boeken en advertenties en hem met uiterst vernederende woorden benoemen. De beloofde Messias zegt: onthoud, zulke individuen zijn ook geen weldoeners van hun eigen mensen, omdat zij hindernissen op hun weg creëren. Ik zeg oprecht dat het mogelijk is dat wij ons met wilde slangen en beesten uit de wildernis verzoenen. Maar wij kunnen ons niet met zulke mensen verzoenen die niet ophouden met het krenken van de eer van Gods heilige profeten. Zij denken dat er een overwinning te behalen is in het gebruiken van beledigende taal, maar iedere overwinning komt uit de hemelen. Hij zegt verder: door de zegeningen pure redevoering winnen degenen met pure redevoering uiteindelijk hart en geesten, terwijl degenen van kwade aard geen andere vaardigheid hebben dan het creëren van oneenigheid en conflict in het land van wanordelijk wijze. Ervaring getuigt ervan dat het einde van zulke offensieve mensen niet goed is. Het eergevoel van God komt uiteindelijk tot stand voor zijn geliefde.
In de huidige tijd wordt behalve tijdschriften en folders ook andere media gebruikt voor zulke vulgariteit. Dan zullen diegenen die halstarrig doorgaan met hun zondes proberen te strijden tegen de wil van God door zijn toorn worden gegrepen. Toen in 2006 enkele kwaadwillende mensen in Denemarken vulgaire karikaturen hadden getekend van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, wees ik de Ahmadiyya Muslim Jamaat erop een passend antwoord te geven. En ik had hen ook verteld dat zulke kwaadaardige mensen al eerder bestonden en dat zij het niet hierbij zullen laten. De protesten door de moslims zullen geen invloed hebben en zij zullen zich zo blijven gedragen. En wij zien dat hun daden nog vulgairder en onrechtvaardiger zijn geworden dan voorheen. Sindsdien is hun gedrag op dit gebied continu verslechterd. Het is hun achteruitgang en verslagenheid ten aanzien van de islam die hen toe dwingt om offensief en lasterachtig te zijn in de naam van vrijheid van meningsuiting. Zoals de beloofde Messias al-Islam heeft gezegd, onthoud, deze mensen zijn zelfs geen weldoeners voor hun eigen volkeren. Op een dag zal hun onjuiste handelingswijze zich duidelijk ontvouwen tegenover hen. De vulgariteiten die zij vandaag begaan zullen in feite hun eigen volken schaden. Want zulke mensen zijn egoïstisch en onrechtvaardig. Behalve het vervullen van hun eigen verlangens zijn ze nergens anders in geïnteresseerd. Op dit moment spreken politici en anderen in de naam van de vrijheid van meningsuiting, op sommige plaatsen openlijk en op sommige plaatsen indirect, gunstig over deze mensen. Soms komen ze ook op voor de moslims. Maar onthoud goed dat deze wereld nu een global village is geworden. Deze kwesties kunnen de vrede in deze landen vernietigen. Als kwaadheid niet ook openlijk als kwaadheid wordt genoemd. En dit staat los van Gods toorn die zou nederdalen. Onthoud het gezegde van de imam van de tijd, dat alle overwinningen uit de hemelen komen. En in de hemelen is besloten dat de boodschapper die u probeert te beledigen in de wereld de overhand zal hebben. Zoals de beloofde Messias al-Islam zei, dat hij zal overwinnen door de harten te winnen. En pure redevoering zal invloed hebben. Pure redevoeringen hebben geen extremistische maatregelen nodig. Of dat op vulgariteit met vulgariteit wordt gereageerd. Het verachtelijke gedrag en de laaghartige spraak op instigatie van deze mensen zal, God willend, spoedig ten einde komen. God zal ook in het hiernamaals met deze daders afrekenen. In de versen die ik uit de Heilige Koran heb gereciteerd, vestigt God de Almachtige de aandacht van de gelovigen op hun verantwoordelijkheden. Dat wil zeggen, het is hun plicht om durood en salam, zegenwens en vrede aan de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam te zenden. De kwaadaardigheden en bespot hebben in het geheel geen effect op de eer en waardigheid van de profeet sallallahu alayhi wasallam, op welke manier en vorm dan ook.
Hij is zo'n grootste profeet aan wie zelfs God en de engelen de roet zenden. Het is nu de taak van gelovigen om constant de roet, zegeningen en vredewensen aan de profeet sallallahu alaihi wasallam te zenden. Wanneer de vijand te ver gaat met het begaan van vulgaire daden, zend dan meer dan ooit de roet aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Zegen, o Allah, Mohammed en de volgelingen van Mohammed, zoals u Abraham zegende, en de volgelingen van Abraham, voorwaar u bent prijzenswaardig, genadevol. Begunstig, o Allah, Mohammed en de volgelingen van Mohammed, zoals u Abraham begunstigde, en de volgelingen van Abraham, voorwaar u bent prijzenswaardig, genadevol. Dus dit alleen is de deroet en dit alleen is de profeet, wiens overwinning in de wereld is voorbestemd. Terwijl een Ahmadi afschuw, diep leed en woede uitdrukt ten aanzien van deze vulgaire daden, probeert hij of zij de boosdoeners zelfs er ook op te wijzen dat ze ophouden met het begaan van deze daden. En de autoriteiten erop wijzen dat zij hen tegenhouden. Vanuit wereldlijk perspectief probeert een Ahmadi een individueel poging te doen om de wereld over de werkelijkheid te informeren tegenover deze samenzwering en presenteert de mooie aspecten van de gezegende model van de profeet sallallahu alaihi wasallam. En Ahmadi probeert het gezegende model te demonstreren door zijn of haar manier van optreden en presenteert zo aan de wereld het ware beeld ervan in de praktijk. Inderdaad, mannen, vrouwen, jong, oud en kinderen moeten meer dan ooit aandacht besteden aan de roet en salam, het aanroepen van zegeningen. En moeten hun omgeving ermee vullen. Iedereen moet door zijn of haar daden een praktisch voorbeeld van de islamitische leer tonen. Dit is de mooie reactie die wij moeten geven. Wat de gevolgen voor de boosdoeners betreft, Allah heeft in het tweede vers uitgelegd dat hij zelf zal afrekenen met hen die de boodschapper pijn doen of die de harten van de gelovigen van deze tijd verscheuren door het lasteren van de profeet sallallahu alaihi wasallam. Dit zijn de mensen die vervloekt zijn door Allah, de Almachtige, in dit leven, en door deze vervloeking zullen zij dieper in vuil blijven verzinken. En voor zulke mensen heeft Allah na de dood een vernederende straf. De beloofde Messias alayhi salam heeft dit onderwerp uitgelegd met betrekking tot het einde van die mensen die vulgair taal gebruiken, dat zij zeker tot een spijtig einde zullen komen. In dit leven zullen zij hun lot tegemoet komen in de vorm van Gods vloek. En ook in het hiernamaals zal het de vorm aannemen van de vernederende straf van Allah. Ook andere moslims moeten, in overeenstemming met de geboden en leerstellingen van Allah de Almachtige, reageren door hun landen, hun regio's en hun omgeving te vullen met de roet aan de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Dit is hoe de moslims zouden moeten reageren. Het is nutteloos om te reageren door het verbranden of in brand steken van huizen en bezittingen in hun eigen landen, of door het doden van hun eigen landgenoten, of op een wijze dat de politie gedwongen wordt op haar eigen burgers te vuren wanneer protestvoerders worden gedood.
Door media en krantenverslagen is gebleken dat de oprechte mensen van het Westen, zowel in de VS als hier, vaak hun walging en misgenoegen hebben geuit ten aanzien van deze grove daad. Maar aan de ene kant verklaart het leiderschap dat deze verkeerd is en aan de andere kant steunt ze deze in de naam van vrijheid van meningsuiting. Deze dubbele moraal kan niet doorgaan. De wet op de vrijheid van meningsuiting is geen goddelijk geschrift. Dus zoals ik ook had gezegd in mijn toespraak voor de politici in de VS, door de mensgemaakte wetten zijn vatbaar voor fouten en gebreken. Sommige aspecten over het hoofd gezien worden wanneer wetten worden gemaakt, opdat de mens geen kennis heeft van het ongeziene, terwijl God de Almachtige de kenner van het ongeziene is. Wetten gemaakt door God zijn foutloos. Beschouw daarom niet jullie door mensen gemaakte wetten zo perfect dat er geen wijzigingen en veranderingen in aangebracht kunnen worden. Terwijl een wet op de vrijheid van meningsuiting bestaat, nog in enig land, nog in het VN-verdrag, een wet die stelt dat niemand de vrijheid heeft om de religieuze gevoelens van anderen te kwetsen, de heilige persoonlijkheden van religies te beledigen. Dit is nergens wettelijk vastgelegd en hierdoor wordt de wereldvrede geruïneerd. Hierdoor barst er een vulkaan van haat uit en verbreedt de kloof tussen landen en religies. Het feit dat er een wet op de vrijheid van meningsuiting is opgesteld, die het individu vrijheid geeft, is prima. Maar er moet geen wet zijn die het spelen met de gevoelens van anderen toestaat. Dit is precies de reden waarom de VN faalt. Deze beschouwt het opstellen van deze vergeefse wet als een enorme prestatie. Maar kijk naar Gods wet. De wet van God, de Verhevene, stelt het volgende. Bespot niet eens de idolen van andere mensen, opdat zij uit vergelding hetzelfde tegen uw almachtige God doen, uit onwetendheid, door minachtende woorden te gebruiken die uw harten zouden bedroeven, vijandigheid zouden vermeerderen en die ertoe zouden leiden dat botsingen, ruzies en wanorde in het land uitbreken. Dit is dus de mooie leer die ons door de God van de islam is bijgebracht. De God van deze wereld en de God van dit universum. Die God heeft ons deze leer gegeven die zijn geliefde, heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam, met deze perfecte wet en leer zond ter hervorming van de mensheid om liefde en genegenheid te vestigen. Hij gaf hem de titel genade de hele mensheid en zond dus de profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam als genade voor alle volkeren. Dus
Dus de opgeleide mensen in de wereld, de politici en de gezagdragers moeten afvragen of zij door deze enkele vulgaire mensen niet streng te behandelen, zelf geen deel uitmaken van deze wanorde. De mensen van de wereld in het algemeen moeten ook nadenken. Spelen zij door het spelen met de religieuze gevoelens van anderen en door het eens te zijn met deze enkele opstandige schepselen ook niet een rol in het vernietigen van deze wereldvrede? Wij Ahmadi-moslims laten geen middel onbeproefd om de mensheid te dienen. In de VS was er een behoefte aan bloeddonaties. Dus hielpen Ahmadi verleden jaar met het verzamelen van 12.000 en verrichten zij eenzelfde bloeddonoractie voor dit jaar. Ik zei tegen hen dat wij Ahmadi-moslims ons bloed doneren om leven te geven, terwijl jullie onze harten doen bloeden door zulke verachtelijke daden en door het eens te zijn met die mensen die deze daden begaan. Dus dit is de reactie van een Ahmadi, een ware moslim. En aan de andere kant is er de reactie van een bepaald segment in de maatschappij dat denkt rechtvaardig bewerkstelligen. Zij beweren dat moslims verkeerd handelen. Het is juist dat sommige moslims reacties verkeerd zijn. Schade, vernietigingen toebrengen, dingen in brand steken, onschuldigen doden, diplomaten onbeveiligd laten, of het doden of vermoorden van diplomaten zijn alle volledig verkeerde handelingen. Maar het bespotten en beledigen van onschuldige profeten van God is ook een grote zonde. In navolging hiervan heeft onlangs een Franse tijdschrift beledigende karikaturen gepubliceerd die nog erger zijn dan de vorige. Deze wereldse mensen denken dat de wereld alles is en beseffen niet dat deze wereld alleen de bron van hun vernietiging is. Hier wil ik ook dat moslimoverheden over een groot deel van de wereld heersen. Allah de Almachtige heeft vele moslimlanden natuurbronnen gegeven. Moslimlanden zijn ook lid van de Verenigde Naties. Zij lezen en geloven in de Heilige Koran, die voor ieder aspect van het leven voorziet in de perfecte en volledige gedragscode. Waarom hebben de moslimoverheden geen poging gedaan om de mooie leerstelling van de Heilige Koran op ieder niveau aan de wereld te geven? Waarom leggen zij niet aan de wereld voor dat het spelen met de religieuze gevoelens van anderen of het proberen te beledigen van de profeten van God volgens de leerstellingen van de Heilige Koran een grote misdaad en een grote zonde is? Waarom handelen zij niet op deze manier? Het is belangrijk voor de wereldvrede dat het een onderdeel wordt van het VN-vredesverdrag. Dat geen enkele lidstaat toestaat dat een van zijn burgers met de religieuze gevoelens van anderen speelt. En niet zal zijn toegestaan dat de wereldvrede wordt vernietigd in de naam van de vrijheid van meningsuiting. Maar helaas dit alles al zo lang. De moslimlanden hebben nooit een gezamenlijke gecoördineerde poging gedaan om de wereld te informeren over de eer van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en alle andere profeten. Ze hebben nooit een internationale erkenning gekregen, hoewel dit zoals andere verdragen van de Verenigde Naties ook niet
Hoewel dit, zoals andere verdragen van de Verenigde Naties, ook niet geïmplementeerd zou worden, want welk vredesverdrag van de VN wordt nu naar behoren geïmplementeerd, maar er zou op zijn allerminst iets worden vastgelegd. De OIC-organisatie van Islamitische landen is opgericht, maar deze heeft nooit serieuze pogingen gedaan om de eer en waardigheid van de moslims in de wereld te vestigen. In plaats hiervan hebben moslimleiders het te doen met het nastreven van hun persoonlijke belangen. Zij maken zich geen zorgen over de pracht van het geloof. Als onze moslimleiders pogingen hadden gedaan, dan zou het publiek niet zo ongepast reageren als het nu gebeurt in Pakistan en andere landen. Want dan zouden zij gerustgesteld zijn in de wetenschap dat hun leiders die voor deze taak zijn benoemd ernaar streven. Er is een groot aantal moslims dat in het Westen woont en in ieder geval in ieder deel van de wereld. Moslims vormen de op één na grootste macht in de wereld in termen van populatie en religie. Als zij de geboden van God zouden volgen, zouden zij in iedere zin de geweldigste macht worden. In zulk geval zouden anti-islamitische machten zulke hartverscheurende daden niet eens durven te bedenken of begaan. Behalve in de moslimlanden woont er in ieder land van de wereld een groot aantal moslims. In Europa alleen wonen al miljoenen Turkse moslims. In feite zijn er miljoenen van hen in elk Europees land. Zo zijn er ook andere etnische moslimgroepen vanuit Azië naar Groot-Brittannië, de Verenigde Staten, Canada en naar ieder deel van Europa gekomen. Als zij nu allemaal beslissen dat zij voor die politici zouden stemmen die niet alleen verbaal religieuze tolerantie uiten, maar deze ook in de praktijk demonstreren en mensen zullen veroordelen die zulke vulgariteiten hebben begaan en zulke films hebben gemaakt, dan zou zelfs vanuit deze wereldlijke overheden een groep in opstand komen en deze ondeugdelijkheden aan de kaak stellen. Dus als de moslims beseffen hoe belangrijk zij zijn, dan kunnen zij in de wereld een revolutionaire verandering teweeg brengen. Zij kunnen faciliteren bij het bewerkstelligen van de wetten met betrekking tot het respecteren van religieuze gevoelens binnen in deze landen. Maar helaas schenken zij hier geen aandacht aan. De Ahmadiyya-moslimgemeenschap is hierop gericht en toch zijn moslims bezig deze tegen te werken en versterken zo de hand van de tegenstanders. Mogen Allah de Almachtige verstand en wijsheid geven aan de moslimleiders, politici en religieuze geleerden, zodat zij zich mogen versterken, hun belang kunnen inzien en acht mogen slaan op de islamitische leerstellingen. De morele ontaarding van degenen die beschuldigingen ten aanzien van de heilige profeet sallam opwerpen en die deze film hebben geproduceerd of eraan hebben gewerkt, kan gemeten worden aan de hand van mediaverslagen over hem. Er wordt gezegd dat de hoofdpersoon achter deze film een Koptische christen is, woonachtig in de VS, genaamd Nakula Paisley Nakula, die naar verluidt
een criminele achtergrond heeft en in 2010 gevangen had gezeten voor fraude. De persoon die de film heeft geregisseerd is de regisseur van een pornografische films. En alle acteurs te zien in de film zijn acteurs uit pornografische films. Zo, dit zijn de morele eigenschappen van hun karakter. Dit is de excessen van pornografie gaat de verbeelding voorbij. Dus dit is het niveau van hun moraliteit. Dit is hoe diep zij in vuil en onzedelijkheid zijn gezonken. En toch hebben zij de bedoeling om die persoon te bekritiseren, van wiens hoge moraal en puurheid zelfs God getuigde. Door het begaan van deze daad blijven zij zeker Gods toorn over zich afroepen. De sponsors en ondersteuners van deze film kunnen ook niet aan Gods bestraffing ontkomen, inclusief de christelijke priester die keer op keer geprobeerd heeft om voor goedkope publiciteit in de VS de Koran te verbranden. Onze Heer vermorzel hen in stukken, een volledige uiteenval, en reduceer hen tot stof. Sommige delen van de media hebben deze film afgekeurd en hebben ook de reactie van de moslims afgekeurd. Ongepaste reacties moeten inderdaad afgekeurd worden, maar ook moet er opgemerkt worden wie dit heeft gestimuleerd. Zoals ik eerder zei, het is ongelukkig voor de moslims dat dit gebeurd is, want moslims vormen geen eenheid en hebben geen leiderschap. Ondanks het feit dat zij beweren vurige liefde en genegenheid voor de heilige profeet sallam te voelen, staan ze ver af van het geloof. Ze mogen beweren dat ze sterk geloof hebben, maar ze hebben geen kennis van religie en verzwakken op continu wereldlijke zin. Geen moslimland heeft tegen een ander land sterk geprotesteerd in dit opzicht. De protesten die zijn gevoerd waren zo zwak dat de media er geen aandacht aan schonk. Het nieuwsbericht dat over de protesten bezwaren van de moslims werd gegeven was dat 1,8 miljard moslims op kinderachtige wijze reageerden. Omdat niemand aan het roer staat en zij verspreid zijn en verdwaald rondlopen, zou een reactie ook kinderachtig zijn. Dit was een cynische opmerking, maar stelt ook de werkelijkheid tentoon. Mogen God de moslims in staat stellen om tenminste nu enigszins bedeesdheid en schaamte te tonen. De andere mensen zijn spiritueel blind en weten niets over de status van de profeten. Zij blijven stil, zelfs als de rang van de profeet Hazrat Isa salam wordt gekleineerd. Daarom beschouwen zij de passie van de moslims ten aanzien van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kinderachtig. Zoals ik eerder heb vermeld, had ik in 2006 ook gewezen op het vormen van een robuust actieplan, zodat in de toekomst niemand zelfs maar zou durven op deze manier te beledigen. Als de moslims hier nu maar eens een luisterend oor aan hadden gegeven, iedere Ahmadi zou ook moeten proberen om deze boodschap over te brengen. Als alleen voor korte tijd geprotesteerd wordt en het vervolgens stil blijft, dan zal het probleem niet opgelost worden. Een suggestie die werd voorgelegd was dat alle moslimadvocaten in de wereld zich samenvoegen en een petitie opstellen.
Als de moslimadvocaten met internationale achtergrond eens beraadslaagden over de mogelijkheid hiervan of met een ander voorstel zouden komen, mogen zij een uitweg vinden. Hoe lang zult u zulke vulgaire en vreselijke daden blijven observeren? Hoe lang zult u blijven protesteren en schade en vernietigingen in eigen land blijven veroorzaken om vervolgens alleen tot zwijgen te komen? Dit zal geen effect hebben op de westelijke wereld of op de producenten van de film. Het is compleet in tegenstelling met de leerstellingen van de islam om onschuldige mensen in westerse landen aan te vallen, ze te bedreigen of moordpogingen op hen te beramen en ambassades aan te vallen. De islam staat dit op geen enkele wijze en in geen enkel geval toe. Door op deze manier te handelen creëert u de kans dat bezwaren tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam worden opgeworpen. Dus extremisme is niet het antwoord. De oplossing is, zoals ik al eerder heb uitgelegd, door uw praktijk te hervormen. Door duroed en salam, zegenwensen en vrede over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan te roepen. Dat is het middel ter redding van de mensheid. Dit kan doordat de moslimlanden zich verenigen en doordat moslims die in het westen wonen kracht winnen met hun stem. Leden van de Ahmadiyya Muslim Jamaat moeten op deze manier te werk gaan. Waar ze ook zijn, ze moeten er ook naar streven om hun niet-Ahmadi-kennissen te overtuigen dit pad te bewandelen. Dat zij in zulke landen aan kracht winnen door de kracht van hun stemrecht. Presenteert de mooie aspecten van het gezegende leven van de heilige profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam aan de wereld. Heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, weergaloze verdraagzaamheid en tolerantie is nergens te vinden in de wereld. Ik zal een aantal voorbeelden van zulke gevallen presenteren, hoewel meestal gepresenteerd in verband met de vrijgevigheid en edelmoedigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ook zijn dapperheid, vastberadenheid en de verdraagzaamheid aan te tonen. जिनके पास लेके गई थी आपको पहली वही के बाद भतीजा कि उन्होंने कुरान करीम लिख के दिया। कुफार तो ये एतराज़ भी करते रहे आपकी ज़िंदगी में कि ये कुरान जो तुम किस्तों में उतार रहे हो तो अल्लाह का कलाम है, तो यकदम क्यों नहीं उतरा? ये बेचारे बिल्कुल ही तारीख से भी नाबालिग जो बनाने वाले होते ऐसे हैं, Mortimer heeft verteld dat hij een keer bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was en er waren ook enkele andere mensen bij hem. De profeet sallam keerde terug vanuit Hunain. De Bedouinen omringden de profeet sallam en stelden zulke aanhoudende eisen dat hij gedwongen werd zich naar een doornachtige boom te bewegen. Dat hij werd gedwongen zich naar een doornachtige struik te bewegen en zijn mantel kwam vast te zitten aan de dorens. De heilige profeet sallam stopte en zei: geef mij mijn mantel. Als ik zoveel kamelen had als deze wilde bomen. Als ik zoveel kamelen had als deze wilde bomen, had ik ze onder jullie verdeeld en dan had u mij niet gierig, vals of laf gevonden. In een andere overlevering verhaalt Hazrat Anas radhiyallahu anhu: ik was een keer in het gezelschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die een mantel droeg met dikke randen. Een Bedouin trok zo hard aan zijn mantel dat de randen een teken op zijn nek achterlieten. Hij zei vervolgens: O Mohammed, van de rijkdom die Allah de Almachtige aan u heeft gegeven, laat er iets van op mijn 2 kamelen, want u zult nog
uit uw rijkdom geven, nog uit de rijkdom van uw vader. Aanvankelijk bleef de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zwijgen. Toen zei hij, rijkdom is van God en ik ben de dienaar van God. En vervolgens zei hij, wraak zal worden ingewonnen voor de pijn die u mij heeft veroorzaakt. De Bedouin zei, nee, de profeet sallallahu alaihi wasallam zei, waarom zal geen wraak worden genomen? De Bedouin antwoordde, omdat u slechtheid niet met slechtheid vergeldt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam moest lachen. Hij droeg toen op een van de kamelen van de Bedouin gerst werd geladen en dadels op de andere. Dit is al dus het hoge niveau van tolerantie en geduld van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij toonde dit niet alleen aan zijn volgelingen, maar zelfs aan zijn vijanden. Zijn hoge morele standaard omvat vrijgevigheid, medeleven, geduld, verdraagzaamheid en ook een demonstratie van grote tolerantie. En toch komen de onwetende tegenstanders zonder nadenken of overwegen naar voren met beweringen dat Rahmatul lil Alamin, genade voor de mensheid, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, streng, hard enzovoort was. Ook zijn in de film bezwaren gemaakt tegen de heilige Koran. Ik heb de film zelf niet gezien, maar ik heb erover gehoord van mensen. Deze beweert dat de Koran was geschreven door de neef van Hazrat Khadija radhiyallahu anha, Waraka bin Nawafil. Waraka bin Nawfal, naar wie Hazrat Khadija radhiyallahu anha de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had gebracht nadat hij zijn eerste openbaring had ontvangen. Tijdens het leven van de profeet sallallahu alaihi wasallam maakten de ongelovigen er voortdurend bezwaar over waarom de Koran stuk voor stuk aan hem werd geopenbaard en niet in één keer. Zulke kleinzerige mensen zijn volledig verstoken van religieuze kennis en ware historische feiten. Die christenen die denken dat zij goed geïnformeerd zijn op dit gebied zijn eigenlijk volledig onwetend. Warqa bin Nawfal, zijn werkelijkheid. Ik hoop dat ik leef wanneer uw volk u uit uw land zal verdrijven. In feite overleed hij een korte tijd daarna. Zulke christelijke priesters zijn, zoals ik al zei, volledig ongeïnformeerd over de ware historische feiten. Orientalisten zijn altijd bezig geweest met debatteren over de vraag op welke locatie de soera's, terwijl de hoofdstukken van de Koran waren geopenbaard, in Mekka of Medina. Desondanks geloven zij ook dat Warqa de heilige Koran heeft geschreven. De heilige Koran heeft zelfs de uitdaging gegeven dat als zij geloven dat deze door iemand anders is geschreven, zij dan zelf een dergelijk hoofdstuk moeten voortbrengen. Betrekking tot het voorzichtig zijn met de gevoelens van anderen was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook ongeëvenaard. Hoewel profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam groter is dan alle andere profeten, zei hij een keer met inachtneming van de gevoelens van een Jood: ken mij geen superioriteit toe ten opzichte van Mozes alayhi salam. Dit is de zorg die de profeet sallallahu alaihi wasallam droeg voor de gevoelens van de armen en het respect van hun positie. Een keer bijvoorbeeld uitte een zeer rijke metgezel van hem zijn superioriteit ten opzichte van anderen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hoorde dit en verklaarde: gelooft u dat uw kracht, uw macht, uw rijkdom en uw bezittingen alle verkregen zijn door uw eigen inspanningen? Zeer zeker niet. Uw macht binnen de stam, alsmede de macht van uw rijkdom, zijn alle verkregen vanwege de armen. Tegenwoordig stellen de vechters voor vrijheid de rechten van de armen vast en trachten deze te waarborgen. Echter,
1400 jaar geleden stelde de heilige profeet sallam deze rechten vast, toen hij zei dat de arbeider betaald moest worden voordat zijn zweet is opgedroogd. Dus hoe kunnen zij wedijveren met de weldoener van de mensheid? Er zijn ontelbare overleveringen met betrekking tot de heilige profeet sallam. Neem welk aspect dan ook van zijn leven. In ieder zin zult u het hoogste morele voorbeeld zien, vastgelegd door de heilige profeet sallam. Een andere beschuldiging die wordt opgeworpen is dat de heilige profeet sallam een vrouwenversierder was en er worden bezwaren gemaakt tegen zijn huwelijken. Maar Allah de Almachtige wist dat zulke beschuldigingen en vragen in de toekomst zouden komen en bewerkstelligde zulke incidenten. Die voorzien in de weerlegging van deze beschuldigingen. Over Asma bint Noman bin Abidjon wordt gezegd dat zij een van de mooiste Arabische vrouwen was. Toen ze naar Medina kwam, werd haar schoonheid geprezen door iedere die haar zag. Ze zeiden dat ze nog nooit in hun leven zo'n mooie vrouw hadden gezien. Op wens van haar vader werd haar nikah voltrokken met de heilige profeet sallam voor een bruidschat van 500 dirhams. Toen de heilige profeet sallam naar haar toe ging, zei ze: ik zoek toevlucht bij God tegen u. De heilige profeet sallam antwoordde: u hebt toevlucht gezocht bij een groot toevluchtsoord en vertrok toen. Hij zei toen tegen een van zijn metgezellen, Abu Usaid, dat hij haar terug naar haar familie moest brengen. In de geschiedenisboeken is geschreven dat haar familie ontzettend blij was dat ze met de heilige profeet sallam ging trouwen. Maar toen zij terugkwam, waren ze zeer overstuur. Dus dit was de geweldige persoon over wie vreselijke beschuldigingen worden gemaakt, dat hij een vrouwenversierder was, terwijl hij trouwde volgens het gebod van God. De beloofde Messias al-Islam legde uit de beloofde Messias al-Islam legde uit: als de heilige profeet sallam geen vrouwen en kinderen had en niet de moeilijkheden en beproevingen had meegemaakt die daarbij horen, die hij had geuit en die hij doorlopen, en als hij zijn vrouw op zeer liefdevolle manier had behandeld, hoe hadden wij dan van zijn voorbeeldig gedrag ten opzichte van dit onderwerp kunnen leren? Inderdaad, van de profeet was voor het iedere daad van de profeet was voor het welbehagen van God. Een valse beschuldiging wordt ook gemaakt ten opzichte van Hazrat Aisha radhiyallahu anha, dat zij met meer liefde werd behandeld, en ook ten aanzien van haar leeftijd. De heilige profeet sallam zei op sommige avonden tegen Hazrat Aisha radhiyallahu anha: ik wil mijn God, die mij het meest geliefd is, de hele nacht aanbidden. Daarom zullen de mensen met perverse gedachten inderdaad dit soort beschuldigingen blijven maken, zoals zij in het verleden hebben gedaan en in de toekomst misschien zullen blijven doen. Zoals ik al eerder heb gezegd, Allah de Almachtige heeft al verordend dat Hij de hel zal vullen met zulke mensen. Zij en hun aanhangers moeten bang zijn voor Gods toorn, zoals de beloofde Messias al-Islam heeft gezegd: Allah de Almachtige heeft grote eer voor zijn geliefde. In deze tijd heeft Hij zijn Messias en Mahdi gestuurd en Hij heeft de aandacht van de wereld tot hervorming gekeerd. Indien zij niet ophouden met hun slechte daden en spot, dan is de toorn van God ook zwaar. Vandaag de dag zijn rampen overheersend en er is overal verwoesting. Stormen en wervelwinden in de Verenigde Staten komen nu vaker voor dan eerst. De economische crisis verergert. Verscheidene bewoonde gebieden worden bedreigd met overstromingen vanwege de opwarming van de aarde.
De wereld wordt dus overspoeld met gevaren en risico's. Deze overvloedige verschijnselen zouden de aandacht van zulke mensen naar God toe moeten trekken in plaats van hun vreselijke daden. Helaas gebeurt het tegenovergestelde. Zij proberen alle grenzen te buiten te gaan in hun overtredingen. De imam van deze tijd, de leider van deze tijd, heeft iedereen al open gewaarschuwd. Hij heeft duidelijk gezegd dat als de wereld niet oplet en luistert, iedere stap hen zal tot verwoesting leiden. De boodschap van de beloofde Messias al-Islam is een boodschap die keer op keer herhaald moet worden. Deze is vaak herhaald en voorgelegd en ik zal deze hier vandaag een keer voorleggen. Hij zei: onthoud dat God mij over de toekomst van aardbevingen heeft ingelicht. Dus herinner met zekerheid dat in overeenkomst met de voorspelling aardbevingen plaatsvonden in Amerika en ook in Europa. Zij zullen ook in verschillende delen van Azië plaatsvinden. Sommigen zullen net zo angstjaagend zijn als de dag des oordeels. Al op een dergelijke grote schaal dood plaatsvinden dat de rivieren met bloed zullen stromen. Zelfs vogels en dieren zullen er niet aan ontsnappen. De aarde zal met een dergelijke verwoesting overvallen worden, zoals zich nooit heeft voorgedaan sinds de geboorte van de mens. De meeste plaatsen zullen ondersteboven worden gekeerd alsof ze nooit bewoond waren geweest. Er zullen ook andere verschrikkelijke verschijnselen plaatsvinden, zowel in de hemel als op aarde. En ieder verstandig mens zal zich realiseren dat dit geen normale verschijnselen zijn. En er zal geen spoor van te vinden zijn in boeken van astronomie of filosofie. Dan zullen mensen met angst gegrepen worden en zullen zich afvragen wat er gaat gebeuren. Velen zullen gered worden en velen zullen vergaan. Die dagen zijn nabij. Voorzeker zij staan voor de deur, wanneer de wereld zal getuigen aan een schouwspel van de dag des oordeels. Er zullen niet alleen aardbevingen zijn, maar er zullen ook andere vreselijke natuurrampen verschijnen. Sommige vanuit de hemel en sommige vanuit de aarde. Dit zal gebeuren omdat mensen het aanbidden van hun God hebben opgegeven. En al hun gedachten en plannen en hun beslissingen zijn verlegd naar het wereldlijke. Als ik niet was gekomen, dan zouden deze verschijnselen voor een periode worden uitgesteld. Maar met mijn komst zijn de geheime plannen van Gods toren, die lang verborgen zijn geweest, gemanifesteerd worden. Zoals God de Almachtige zei: wij straffen nooit totdat wij een boodschapper hebben gestuurd. Degenen die berouw tonen zullen veiligheid vinden en degenen die vrezen voor de ramp hen overval zal genade worden getoond. Denkt u dat u gered zult worden van deze aardbevingen of dat u uzelf kunt redden door uw eigen plannen? Nee, dat kunt u niet. Alle menselijke plannen zullen die dag teniet worden gedaan. Denk niet dat alleen Amerika door de aardbeving is geschokt en dat u veilig bent, want u kunt nog ergere natuurrampen meemaken. O Europa, u bent niet veilig. O Azië, u bent niet veilig. O jullie die op de eilanden verblijven, geen kunstmatige God zal tot uw redding komen. Ik zie de steden vallen en de woningen in puin. De ene en de unieke is lang stilgebleven. Er werden gruweldaden begaan voor zijn ogen. En toch bleef hij zwijgen. Maar nu zal hij zijn aangezicht op een vreselijke manier tonen. Degene die oren heeft om te horen, laat hem luisteren. Het uur is niet ver verwijderd. Ik probeer iedereen onder de bescherming van God te brengen. Maar de verordeningen van het lot moesten vervuld worden. Voorzeker, ik zeg dat de beurt van dit land ook nadert. De dagen van Noach zullen voor uw ogen verschijnen. En u zult met uw eigen ogen zien wat gebeurde met het land van Lot. Maar God is traag in zijn toorn. Toon berouw, opdat uw genade getoond mogen worden. Hij die God verlaat, is als een worm.
geen mens, en degene die hem niet vreest, is dood, niet levend. Mogen Allah, de Almachtige, de wereld wijsheid schenken en haar in staat stellen haar kwaad en haar onrechtvaardige manier van handelen te verlaten. Mogen Hij ons in staat stellen om onze verantwoordelijkheden te vervullen. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.